Voor Ik ben benijd zie ik het panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Hazen sjoggen we met Marit Ellen en Lisanne te lonen komen binnen. En Lydia is in het dijstig leven fotografe. Sjen werd ze het hinnemaai. Ik sta hier op het industrieterrein en ik ben hier op paard gestuurd naar het Puzzelmuseum in Joure. En ik ben heel benieuwd wat mij dit je brengt. Goedemorgen. Goedemorgen. Auke Rijngen. Lydia. Welkom in het puzzelparadijs. Nou, kom verder. Als jongetje hier een ongeluk had, een auto-ongeluk. En toen kreeg ik van dus mem een schuifpuzzeltje. Want toen moest ik zo'n week in het ziekenhuis lezen. Ja? Nou, ik ben echt van die ziektespultjes. Dus de Sangieren van de Nederlanden, die kreeg ik toen en had ik een heel soort mascoot. En ik vond het zelf wel heel erg aardig. En dat kwam bij mij in de squandoze. En dat was steeds meer en meer. En een hoekje van de zolder. Nou, en uiteindelijk stond het hele huis vol. Oh, wat grappig. En hier ben een heel soort schuifpuzzels. Hier bijvoorbeeld is dan iemand die kan wel oplost worden. Als je dit goed doet, dan wordt het een voetbal. Zie ik dat eens proberen? Dat is altijd goed. Maar het valt vaak nog wel eventjes in. Dat is juist allemaal net. Maar... Nee. Als je bijvoorbeeld zo dorst, dan zou ik hel je die er even tussenuit. En nu zitten ze achter elkaar. En nu ken het wel. Oh. En dan heb ze. Nou, soms dan jok je de vingers. Hè? En dan denk je, nou wil ik wel even helpen. Maar dat heb je wel oud leerd. Want de meesten willen het heel graag zelf altijd doen. Au. Dat is aardig. Dit gaat heel best. Ja? Ja. Nou, dit is super geweldig. Hey. Dit is fantastisch. Goed diertje. Hey. Dankjewel. Ja. Binnen er echt typische Friese puzzels. Dat is deze. Dat is een handvat. Ja? Maar een heel soort ringen. En dit kan helemaal los van elkaar. Ik denk dat hij misschien wel 200 jaar is. Want Beppe zei, een paar ooit heeft het nog van hem maken. Dus hij moet al heel oud wezen. En we nemen dat in de familie eigenlijk de tiepeltangen. De tiepeltangen. Nog nooit van jet. Een Frieske naam. Het oplossen is al heel erg moeilijk. Maar er is ooit een zin wist die dat betocht heeft. Hè? En dat helemaal uitwerkt heeft. Wij hebben heel soort moeite vaak, maar gewoon het oplossen ervan. Ik doe hem achter de rug en dood hem zo. Goed idee. Oké. Komt-ie. Nou, zullen we eens even zien. Dan doe ik hem op deze manier. Kijk eens. Dan ben ik leer. Dat ken het. Dat ken echt net. Nee, maar dan moet je wel even oefenen. Maar dan, ik leer altijd een paar leuke dingen zien waarvan mensen denken van, nou, hoe ken dat? Ik neem dat zelf dan maar kleine wonderen. Hier heb ik zelf heel lang op oefenen. En dan zit ik altijd op de koers, om dat efficiënt te leren. Dan wil ik graag even dwan draaien. Wauw. Oh, jeetje. Ja, het is even oefenen. Ja. Je ziet me voort. Nou, het is hartstikke leuk. Heel volle verschillende dingen. Ik mocht van alles doen, ik kon van alles proberen. Pruttenpuzzels, pruttenbreienbrekers en heel uitdagend. Dus heel leuk. Uw jongste panelleden Marit Ellen en Lisanne doggen voor Ik ben benijd te jaren verslag van cultuur in Friesland. Wat in de joer te beleven. Je hoort met me naar Harmonie en we gaan naar de band Wiebe. Wiebe heeft een theatertour voor zijn nieuwe cd. Die Delta. Je hebt je mij door heel Friesland.
De Omroep Friesland Clipcar Clip Award 2016 ging naar Wiebe Kaspers van zijn 360 graden videoclip bij het nummer Help, Help, Help. De prijzen waren juist in Utrecht op het Fries Festival. En wat verwacht je ervan, Lisanne? Ik weet niet welke format verwacht je. Ik heb eerlijk zijn nog nooit jet van hun muziek, maar ja, het ziet er veelbelovend uit, dus ik ben heel erg benieuwd. Ik denk dat het best wel stevig eraf komt eigenlijk. We zijn benieuwd. Bij de vorige tour hielden we nog Wiebe Kaspers is maar als bandnamen. En de organisator zei, kom je met je trein? Dus wij wilden heel erg uitdragen dat we met je trein komen. En daarom heb ik gekozen voor de nieuwe bandnamen en alles in trein. Ja, er zitten even 3 Friese vestjes op. Het zijn er ook 3. Ja, dat wist ik heel goed. Als het thema heel erg dicht bij mij stiert en als het echt heel erg gevoelig is, dan gaan we vaak voor het Fries. Vies dat dan niet lekker om te zongen of is het Engels toch beter? Dat weet ik net. Nou, ik vind het wel fijn bij een bepaald festje, dat gaat door een vriend van mij, dat in het Fries gezongen kan, omdat dan kan ik het wat dichter bij me houden. Maar het Engels zongt lekkerder. Vorig jaar hebben we een tour waarbij we ongeveer 50% vestjes en 50% tekst hadden. En nou, dat bracht heel veel stress met zich mee, omdat ze dan heel erg bezig is met het script. Ja. Maar wij zijn eigenlijk meer muzikanten, dus we hebben nu besloten om echt de nadruk te leggen op muziek. En alle witjes tussendoor, dat gaat gewoon krakken in een popconcert, dat komt net zo nou. Sommige denken ze wel. Dus dat maakt het wel vol relaxter. Ja. En nu kunnen we gewoon echt lekker muziek maken. Oh, well, sunny get voort. Well, sunny get voort. Well, sunny get voort. Well, sunny get voort. Ik dat altijd. Ik dat altijd. Oh, ik dat altijd. Oh, ik dat altijd. Ik dat altijd. In your blue. Ik dat altijd. Ja, ik vind het echt heel leuk. Ik vond het hartstikke leuk. Ja, echt naar mijn zin hoor. Doei. Ja, ik vind het echt leuke muziek. Echt, ja. Ik zou het vaker luisteren. Ik ook. Dus ik zou zeker heen gaan als ik hier ben. And if you needed me, I would come to you. I would swim the seas for to ease your pain. Welkomstmeesken op het zeer. Ach, wat die got er iets mee, er is nergens goed voor. En wie jong en doet ons missen. Ja, en dan? Mij doet het ik zeer. We hebben heel lekker kuieren eigenlijk, langs alle gebouwen die we zien hebben. En ja, eigenlijk een heel soort te weten komen hoe de stijl.